What's good, Kelvin? Mijn naam is Kelvin, a.k.a. Kelvin. En leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van... Gekke werk. Dit was helemaal gek. Doe eens gek, je bent al normaal genoeg. Dat is mijn motto. God! En daarom doe ik in deze serie de meest idiote dingen die nog nooit iemand heeft gedaan. Waarom? Omdat het fucking grappig is. Ja, kom, kom, kom! En als het me niet lukt om de opdracht binnen 24 uur te fixen, kap ik met deze serie. Welkom bij Gekke Werk. What up allemaal, mijn naam is Kelvin, ook wel bekend als Kalfijn. Het is tijd voor een nieuwe Gekke Werk aflevering. Een andere Gekke Werk aflevering dan dat jullie van me gewend zijn. Er zit namelijk een arretje onder het gras. Ja, deze aflevering heb ik namelijk zelf bepaald wat de opdracht gaat zijn. Ik heb zelf gekozen, dat heb ik al een hele tijd terug gedaan. En dat komt omdat ik dit gewoon fucking graag wilde doen. De opdracht is namelijk, film een bioscoopfilm binnen 24 uur. Iets wat volgens mij nog nooit gedaan is. Iets wat echt praktisch onmogelijk is. Maar we gaan het wel proberen. Ik heb een datum uitgekozen en ik heb tegen mijn team gezegd, ik wil op die datum 24 uur lang een bioscoopfilm filmen. Ik wil alleen niet weten wat het script is, wat de cast is, wat de crew is, wat de locaties zijn. Ik wil niks weten, ik wil verrast worden op de dag zelf. Ik lees op de dag zelf pas het script, dus ik vind het tering spannend. De opdracht is dus dat de film binnen 24 uur gefilmd moet worden. Dus aan de voorkant mogen we voorbereidingen doen, aan de achterkant mogen we ook de editing en zo, daar mogen we wat langer over doen. Maar de opnames moeten 24 uur duren en hij moet echt in de bioscoop komen. En niet een eenmalige vertoning of ergens dat we met z'n allen in een zaaltje gaan kijken. Nee, gewoon in die echte bioscopen. We gaan er maar het beste van maken. Goed, dit is het plan. De afgelopen week is mijn productieteam bezig geweest om alles en iedereen klaar te stomen voor deze belangrijke dag. Cast, crew, productie, acteurs, whatever, iedereen helpt mee. Het script is al gemaakt en dit lees ik op de draaidag voor het eerst. Zodra we op record drukken, begint de opdracht en hebben we 24 uur om alle shots te filmen. Even een leuk weetje, een normale bioscoopfilm wordt zeg maar in 20 dagen gefilmd of in 120 dagen. Als je echt van die grote motherfuckers uit Amerika hebt met pratende dieren of superhelden en dat de hele wereld vergaat, weet je wel. Klinkt als het beste plan ooit. I got this. Hey, what up? Ik ben het, Kalfijn. Ja, deze opnamedag was namelijk zo fucking chaotisch dat ik tijdens het filmen niet genoeg de tijd had om alles zeg maar uit te leggen. Dus dat doe ik even nu, in een voice-over. Top. Ik kom dus aan om 6:30 ochtends bij de Ziggo Dome en ik zie daar... Nou ja, ga zelf maar kijken. Ziggo's, mag ik even jullie aandacht? Leuk dat jullie er zijn allemaal vandaag. 3, 2, 1, actie! Goedemorgen. We zijn al 2 uur aan het filmen ongeveer. Vanochtend zijn we heel vroeg begonnen bij de Ziggo Dome. Het was zo chaotisch en we moesten het in het donker filmen. Dus daarom dat ik geen tijd had om jullie even welkom te heten. Maar het is officieel van start. We zijn nu, even kijken, we zijn om 6:30 begonnen. Het is nu 8:30. We zijn dus 2 uur bezig. We rennen met dino's door de stad heen. Het is chaos en geniaal. Het is Peter de Harder in een rode dino, de Alpha Dino. Hij staat klaar. Dit is Peter, ook wel bekend als Petrus. Hij is mijn beste vriend en hij speelt ook in de film en rent nu weg voor dino's. Omdat dat zo in het script staat. Ja. Deze fantastische mensen zijn allemaal vandaag gekomen om dino te spelen. En om te jansen nu hier ook. Dus dat is super vet. Ze wisten alleen nog niet dat het voor gekke werk was. Dus dat hebben ze net even verteld. Dat vinden ze heel erg leuk. Normaal gesproken heb ik zeg maar overzicht over al mijn producties. Maar in dit geval kon het niet. Omdat ik een paar uur geleden pas het script gelezen heb. Wey yo, waar zijn we nou weer beland? Nou ja, ik kwam er dus achter dat we met 3 teams tegelijkertijd aan het filmen zijn. Omdat we anders het nooit gaan redden binnen 24 uur. En dit is team 2. En actie! Stop, dankjewel. Ik wist gewoon gisteren nog niet eens dat dit ging gebeuren. Dus dat is voor mij ook nieuw. Echt
Even voor de duidelijkheid, jongens. Ik ben net achtervolgd door het centrum van Amsterdam. Door allemaal dino's. Ik heb in de tussentijd nog een andere scène gefilmd. En ik ga nu als de video weer gaat terug naar de Ziggo Dome. Want daar zijn allemaal andere vrienden. En ik moet scènes draaien daar. Het is echt één ramp deze dag. De Joker. Haha. Ik ben Eyard. En dan hebben we hier nog de Pim. Hij is nog geen pimp. Nee. Oh ja, en jij hebt en ik heb gelezen dat jij hebt een vriendin. Nee. In een rolstoel. Gast, ik weet nog helemaal niks, hè? Je kan me alles vertellen. Ja, je kan toch gewoon het script lezen? Welk script? Ja, ik zal hem even naar je sturen. Eindelijk! Kleine tussenstand, het is 11 uur. We zijn om 6:30 begonnen. Dat betekent even uit mijn hoofd dat we 4,5 uur aan het filmen zijn. Ja. Dat betekent dat we nog 19,5 uur hebben. Jesus Christ. Voor het geval dat je nog niet wist, we zijn een bioscoopfilm aan het maken binnen 24 uur. De productie, cast en crew is allemaal van tevoren geregeld. Ik heb alleen het script. Hij doet alsof hij belt. Ik heb het script vannacht gelezen. Ik snap het nog steeds niet helemaal, maar ik heb al heel vaak moeten lachen. We zijn het nu allemaal aan het doen. Het is lol trappen met z'n allen en we worden gewoon geleefd. Ik niet alleen, maar ook die gasten daar. Maar de siliconen kan scheuren, jongens. Het ligt een neus erop. Ja, jij weet het direct. En de voeten dan? Hoe zijn die dan? Ja, heel groot. Introducing the real role, Vanessa. Hey, Vanessa. Vanessa staat, shut up! Vanessa staat ook in de script. Waarom? We weten het niet. Kijk eens thuis, dit is nog nooit eerder gedaan. Het kost heel veel werk. We hebben echt super veel mensen die dit filmen, voor gekke werk. We hebben heel veel mensen die de film filmen. Welkom. Het spel is begonnen. We willen ons inschrijven. Dat is... We komen ons hier gewoon... Het is begonnen. Het voelt fantastisch. Ik ben ook wel een beetje moe. Ik denk dat iedereen al wel een beetje moe is, maar we zijn denk ik pas op een derde. Dit is Yart, mijn grappigste vriend. En hij speelt ook in de film. En Yart, wat vind je daar eigenlijk van? Ik vind het wel leuk om er als Joker uit te zien. Joker, sorry. Als ik het vergelijk met de andere outfit. Ja, helemaal goed. Bent u wel eens vaker naar de Ja, ik ben een masseur of zo. Ik weet ook nog niet precies wat de bedoeling is. Hey, dit is Paul, mijn knapste vriend. Hij speelt ook in de film als een soort vieze man. Paul, wat moet je eigenlijk doen in de film? En ik moet wat vieze handelingen verrichten later. Ja, zo zie ik het er ook uit natuurlijk. Dus ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren. Ik hoop in ieder geval niet met die pop. Dat hoop ik in ieder geval niet. We hebben allemaal een vermomming aan en Peter ook. Peter is de Alpha Dino. Alleen, het is tamtoe warm in dit pak, of niet dan? Ja. Ja. Hadden we ook gewoon een stand-in kunnen gebruiken voor jou? In essentie wel, maar goed. Hè? Dat hebben we niet gedaan. Omdat we jou graag laten leiden. We hebben zeg maar een momentje tussen jullie allemaal een soort van elkaar allemaal uitlachen. Ja. Het wordt krap. Het wordt heel krap. Als ik het mag begrijpen van de hele crew. Omdat ik merk dat mensen nogal erop rammen op de tijd. Kijk, wij kunnen semi-chillen. Maar we lopen ook wel een kleine 2 uur achter volgens mij. Dus wat dat betreft... Chill. Maar er is al wel een soort overbodige scène al geskipt. Twee zelfs. Die zijn al, zeg maar, omdat ze niet belangrijk waren. En dat wil je liever niet, maar... We zijn in het Belmer Park Theater. Ik weet niet wat we gaan doen. Ik weet niet waarom we hier zijn. En dit is Quinten, mijn oudste vriend. Ik ken deze klootzak al sinds groep 2. En hij speelt ook in de film. Als een soort viezerik en rechtmatige eigenaar van Vanessa. Een sekspop. Vraag me niet waarom. Het staat gewoon zo in het script. En ik weet ook niet wat Paul moet doen. Maar het is weer gekke werk. Mocht je je afvragen, hè, als je de film ziet. Denk, hè, weten die jongens wat de opdrachten zijn of niet? Wacht even jongens, stop. Ik hoor je denken, opdrachten? Hè? Nou ja, kijk. In de film moet ik met mijn vrienden 13 opdrachten voltooien. Echt fucking rare opdrachten. En het leuke is, bijna niemand weet precies wat de bedoeling is. Oprecht niet. Geen idee. Serieus, kijk even naar het hoofd. Hij snapt er geen reet van. Nee. Woe!
spelen, want ik wil gewoon weten wat je kan als je het gewoon helemaal uit jezelf haalt. Ja. En ga niet repeteren voor de rest nog. Nee, nee, nee. En dan, hoe wil je het precies zien? Ja, prachtige scène! Ja, prachtige scène! Oké, dus nu staat dan de scène erop, dus nu moeten we door naar de volgende opdracht zometeen. Alleen, omdat we alles soort van door elkaar draaien, is het voor niemand echt duidelijk wanneer we nou aan het spelen zijn in de film en wanneer we gewoon de aflevering aan het opnemen zijn. Ik krijg echt een mental breakdown hier, man. Die, zeg maar, de film en wat er bij de aflevering gekkenwerk hoort, uit elkaar houden. Dat is een beetje moeilijk. De cameramannen weten niet wat er aan de gang is. Alles niemand weet wat er aan de gang is. Peet, heb jij iemand gesproken die weet wat er aan de gang is? Nee, Linda. De buschauffeur weet het niet. De cameraman. Linda, het leek erop alsof je wist wat je moest doen, maar je kwam binnen en je had geen idee. Dit is Linda Hakenboom, een vriendin van mij en regisseuse. En zij speelt ook in de film. En ook zij heeft geen idee wat de fuck ze aan het doen is. Kijk maar even. Ik ben hier letterlijk 3 minuten. Ik wist niet dat jullie met z'n allen zouden komen. Ik wist ook niet wat ik moest gaan doen. Het was, hey Linda, fijn dat je er bent. Jij bent regisseur, ik ga ze nu binnenhalen. Oh, shit. Okay. Ik ben zo benieuwd. We gaan gewoon weer door, hè. Bedankt allemaal, hè. Scène gedraaid met dat Kelvin de opdracht doet dat hij die fiets jat. Dit is vanaf hoor, dit is alles onder. Draaien. Zo? Ja, weet ik veel. Nee, bijna. Ja! Dus dat is dan nu gefixt. We lopen nog steeds heel hard achter. Nu gaan zij dus heel snel door om die opdracht af te maken. Dat is dan zeg maar de scène. En dan gaan wij nu weer hier naar binnen en dan zo de eerstvolgende scène spelen. Ondertussen moet Quinten ook snel weg van andere scène. En ook niet. Ja, hè, ik zie jongens. Ik heb een bericht. Hij mag wel doen. Je pop lekt. Je moet nu weg. Oh, je pop lekt. Nu. Neem je pop mee en ga. Gadverdamme, mijn pop lekt. Oké, ik. Wie is dit? Niet meer. Quinten gaat nu eens eentje die opdracht doen. Nou, daar zijn we dan. We zijn aangekomen bij bij de poppendokter en ik heb nog steeds geen flauw idee wat we aan het draaien zijn, waarom we het aan het... Ik weet nog steeds niks. Actie! Hallo. Hi. Kan ik u helpen? Mijn pop lekt van onder. Poppendokter Bob is poppendokter op en top. Poppendokter Bob is op en top, poppendokter. Met scène gedaan dat ik iets moest opdrinken. Oké, Kotti. 3! 2, 1, zoep, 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 zoep. De vraag is, als je de film bekijkt, hey, de scheidingslijn tussen echt en fictie, waar zitten we nou precies naar te kijken? Dat weten wij, terwijl we het maken, ook niet helemaal. Maar je hebt we hebben zo weinig tijd. Ik moet omkleden en dan mag ik in een leeg zwembad. Dat is heel chill, dat heeft productie kunnen fixen. Maar ik moet wel hiermee nog gaan omkleden. Het is 5:30. Het is toch ziek? Het lijkt al alsof we 8 dagen aan het rijden zijn. We hebben nog niks gegeten. Ja, troep. Maar alleen maar troep gegeten. Het was wel een goede scène. Thanks man. Kom eens kijken. Ik krijg dus hier. Dit zijn dus filmpjes die ik op Nina haar story zie. Dit is nu aan de gang. Dit is een ork. Kijk, Nina wordt een elfje. Dit gebeurt nu. Ik weet niet. What the fuck is up? Hoe gaat het daar? Hey! Hoeveel mensen zijn er gefixt voor dit? Hey! Quinn! Om maar even aan te geven, dit is nu ook aan de gang. Allemaal op dezelfde dag. Ik heb foto's. Nee. Er is dus, as we speak, ergens anders een andere cameraploeg, andere shit aan het draaien. En nog één, twee toch? Twee tegelijk, want ook met Quinten.
is dat niet Frank Dane, die radio DJ van 538? Nou ja, hij speelt dus blijkbaar ook mee. What the fuck? Ik ga alvast. Neem jij mee? En tegelijkertijd met allemaal fucking orks. Dit is Koen Bankzitting. Quinn, Uber Quinn. Kijk hier. Niemand. En dit, drie keer raden wie dit is. Jeroen Pauw. Jeroen Pauw. Ik zweer het. Is dat Jeroen Pauw? En voor de kinderen thuis, wie is die man? Is dit Jeroen Pauw? Bekende talkshow host. Als Gandalf. Voor ons is die een legend. Ik zie het. Dit is kijk dan. Daadwerkelijk Jeroen Pauw. Jeroen Shaolin Pauw. Inderdaad, motherfuckers. Jeroen Pauw, bekend als talkshow host van zijn programma Pauw, doet ook mee. Accent! Ida, Ida! Met Doosje. Ren, Ren! Laat niemand het vinden! We stoppen goed! En dit is mijn vriendin, Nina. Die doet ook mee. Wat een lieverd. Ze gaan lekker hier, staat. We gaan lekker hier. Lekker, dat is fijn. Dat het daar lekker gaat. Ik heb een opdracht. Nee toch? Kelvin, vanavond mag jij op Exclusive Holland optreden. Met het nummer Oerend Hart. Hey! Hey! Wat is Exclusive? Ja, ik ga het even opzoeken. Zaterdag. Ziggo Dome! Ziggo Dome! Gruwelijk. De opdrachten waren steeds leuker. Het is, jongens, het is 6:50. Weet je wat dat betekent? Dat het echt heel erg tijd is om te gaan eten. Dat we bijna 12 uur bezig zijn. Ja, dat is wel waar. We zijn bijna op de helft. Zo voelt het niet. Het voelt wel alsof alles wat we vanochtend hebben gedraaid, alsof dat gisteren was. Het voelt ook alsof mijn benen gewoon niet meer werken. En dat we niet hebben geluncht. Hallo. Oh, je bent lekker een elfie. Wat ben je een mooie elfie, Nien. Hallo, lieverd. Nou, we zijn helemaal verwaaid in het zand. Hoe gaat het daar? De elfjes zijn klaar. De elfjes zijn klaar. Ja. Wat moest je doen? Heel veel rennen. Ik ben trots op jou, Sarah. Wij moeten weer verder. Doei. Doei. Okay, ja, doei. Ja, zo zijn dus tegelijkertijd ook scènes aan het filmen. Ergens in de duinen. 34-2. Action! Camera. Gekke weer camera. We zijn allemaal doorgedraaid. Maar, het gaat lukken. We zijn met drie teams tegelijkertijd aan het filmen. Er zijn een paar scènes geschrapt, want dat moet. Dat betekent wel dat het verhaal nog overeind staat, maar dat het net iets minder sausig is dan je had gehoopt. Maar goed, maakt niet uit. Misschien dat je die scènes toch weghaalde achteraf in de edit. Zo gaat het soms. Lang verhaal kort, het gaat. We komen er net achter dat er al een soort van Duitse SS-scène is gedraaid vandaag met Tim Coronel. Het doet het, hè? Oké. En dan hebben we ook nog Tim Coronel. Met hem doe ik mee aan Expeditie Robinson. En deze man doet ook mee. Dankjewel, Tim. En actie! Waar zijn ze? Ik weet niet waarover je het hebt. Moet ik het nog een keer herhalen? Waar is het? Tim, dankjewel dat je meedeed. Wat doe? It's a wrap voor team 1. Yay! It's a wrap. Het was een hele lange, stressvolle dag, maar het zit erop. It's a wrap. Ja, het is een wrap voor deze teams, maar nog niet voor ons. Want wij zijn nog niet klaar. We staan muur en muur vast. Kel moet daadwerkelijk zo meteen optreden in de Ziggo Dome. We staan muur en muur vast. We kunnen een paar scènes niet draaien. Dit gaat allemaal worden. Kom maar! Het is complete chaos. Het is complete chaos. Zoveel mensen ook hier. We zijn van alle scènes naar alle scènes gerold. Het was intens. En nu komt het moment dat ik dus ga optreden in de Ziggo Dome. Ah!
Besef dit, ik treed op in de Ziggo Dome. 15.000 man, dit is gewoon, dit is net een film. Nee, letterlijk, dit is gewoon een scène uit de film. Dit stond gewoon in het script. What the fuck, jongens? Hoe dan? Ga naar de bioscoop. Wil je weten hoe? Blijf dan vooral kijken. Het is gelukt. Soort van. We hebben alle scènes die heel belangrijk waren allemaal gefilmd. We hebben ook een paar scènes moeten schrappen. Omdat we simpelweg gewoon niet genoeg tijd hadden. En het moet met daglicht gefilmd worden. En dat is het niet meer. En we hebben scènes gecombineerd. Al met al hebben we alles gefilmd wat gefilmd moet worden. En is de film af. Zodra je dit ziet is de film af. En kun je hem gaan checken. Wil je nou weten hoe? Volg me dan op Instagram. En blijf even kijken, want dan ga ik precies uitleggen waar je hem allemaal kan zien. Ik wil heel graag naar bed. Daar sta ik dan, dames en heren, jongens en meisjes. Het is vandaag 18 oktober. En het is ongeveer 3 weken geleden dat wij dit project hebben gedaan. Dat was op 28 september. Toen hebben wij de hele dag een bioscoopfilm gefilmd. Binnen 24 uur. Maar de vraag is natuurlijk, is het gelukt? Komen we echt in de bioscoop? Hebben we bioscopen zover gekregen om ons mee te nemen in de programmering? Kortom, is de opdracht film een bioscoopfilm in 24 uur gelukt? Dat is de vraag. En ik heb het antwoord. Je wil het weten, hè? Het is waar we dit allemaal voor gedaan hebben. Ik heb het antwoord op de vraag. En dat ga ik je nu vertellen. Het is fucking gelukt. Het is gewoon gelukt. We staan in de bioscoop. Het is gewoon fucking gelukt. We hebben gestreden. Alle bloed, zweet en tranen waren het driedubbel dwars motherfucking waard. En jij kan de film gewoon zien vanaf 31 oktober in allemaal bioscopen door heel fucking Nederland. Je kan ook bij de première zijn, de landelijke première, op 29 oktober in, jawel, 13 Pathé bioscopen. Wil je nou weten hoe je daarbij kan zijn, check dan de beschrijving, want daar staat alle informatie in. Maar het is nu belangrijk dat we met z'n allen deze film gaan kijken. Iedereen moet het zien. Hij komt niet op YouTube. Hij komt niet op DVD. Hij komt alleen in de bioscoop. Dit is niet een soort eenmalige vertoning. Het is gewoon echt gelukt. Bijna gelukt. Want er is nog één ding wat we met z'n allen moeten doen. Want anders is het een klein beetje triest. We moeten namelijk met z'n allen deze film gaan bekijken. Dat is super belangrijk. En je kan vanaf nu al je kaarten halen voor de vertoning vanaf 31 oktober. Dus doe dat vooral. Check de link in de beschrijving en zoek daar op de website van de bioscoop bij jou in de buurt op de naam 13. En dat is mijn film. Ga hem checken. Koop een kaart. Laat je ouders vooral thuis, maar ga met je vrienden en vriendinnen. Want het is echt een geschifte film. En de trailer staat online, dus ga die vooral kijken in de beschrijving. Mijn naam is Calvin en laten we dit samen voltooien. Het spel duurt 24 uur en je kunt het niet stoppen. 24 uur. Ik kan niet. Ik heb morgen een etentje.